armzalig hutje in het midden van een bos. Er wonen is een houthakker die niet de magere Jos. Die mengt had zeven zeunen, die leste weer beroemd. Die was zodanig klein dat een klein dunneke weer genoemd. Het waren droeve tijden in het houthakkersbedrijf. Ze gingen dikwijls slapen zonder eten in hun lijf. Op zekere avond zei de Jos verslagen in de straat. Ik laat ze los in het donker bos en ik speel de jong wel kwaad. En zaterdags morgens vertrokken ze naar het bos. Van achter liep klein dummeke en van voor liep mager Jos. Hij had niet in de gaten wat hij kleine was om te doen. Die strooide witte steentjes over al voor dat hem groen. Maar na een half uurtje waren al zijn steentjes op. Toen strooide hem zijn bokens, dan toespel zat hem op. Maar wat als ze niet wisten, er liep wat verder op. Een troep Hollandse toeristen die aten al die krammels op. Als er avond was gevallen, zat hun vader al terug thuis. Klein dummeke zei, geen zeven, hij begon zeker naar een oors. Ze zagen in de verte een grote villa staan. Er was toch licht door binnen, dus ze belde er maar aan. De vrouw die toen kwam opendoen, het was zeker een reuzin. Goedenavond, zei klein dummeke en vroeg me gewaad erin. Ze zei, kom nog naar binnen, maar pas toen voor mijn man. Die is niet vies van mengse vlees gebakken in de pan. Die reus had de borbotten gekocht in de bazaar. Die gingen zo rap mee in een stap voor de zeven malevaar. Klein dummetje zei, deze is ons kans, die botten die zijn van ma. Kijk, dat klein genie was schieterbie en hij had zijn brukjes baar. En zeven stappen verder stond een circus in een stad. Hij vroeg of dat een bals ging die van trakse noorden gaat. Hij bleef door zeven weken de star van elke show. Totdat onze held weer opgebeld werd een impresario. Nou zit hem in Las Vegas, in Hongkong en in Parijs. En achterin dan kunt hem zingen met een show in Sportpaleis. Klein dummeke met zijn botten, hij die in ding goed gezien. Wie niet groot en sterk is, is beter klein en slim.